Hoi, superleuk dat jullie kijken naar deze video. Jullie hebben natuurlijk al heel veel paarden voorbij zien komen in de Djerba Vlogs. En in deze video gaan we ze allemaal één voor één aan jullie voorstellen, dus blijf zeker kijken. Ja. Nou, hier zitten we bij Sultan. Hij is een 8-jarige Berberhengst. Hij is wel een beetje een rescue, want we hebben hem echt heel erg dun gekocht op de markt. Maar hij was zo lief, hij stond er zo lief bij. We konden hem eigenlijk gewoon niet laten staan. En in het begin... Ja, hij heeft een heel raar loopje aangeleerd, omdat hij een soort van danspaard was. Ze doen een soort voltige, dat ze er bovenop springen en er bovenop gaan staan in galop, ernaast hangen, allemaal gekke dingen. En hij gaat dan in zo'n heel langzame galop waarbij hij hele hoge sprongen maakt. Dus af en toe, onder de ruiter, dan valt hij nog wel eens in die leuke sprongetjes terug. Maar hij is verder echt super braaf en heel lief, ook met de andere paarden, gewoon heel braaf. En hij is daardoor ook heel erg geliefd bij ruiters. Hier zijn we bij Pasha. Hij is een 6-jarige Berberhengst. We hebben hem helemaal uit de woestijn gehaald. Van best wel ver. Hij is heel erg lief, maar hij is wel een beetje in de puberteit. Dus af en toe probeert hij wel een beetje ondeugende dingen. Zoals in één keer omdraaien of zo. Maar daarom gaat hij lopen. Meestal wordt hij niet als gidspaard genomen. Hij loopt ook heel goed voorop. Dus hij gaat niet zo vaak met gasten mee. Maar hij is wel echt heel leuk en lief in de omgang. En echt een knuffel kontje. En zijn beste vriendje is Sultan. Uit de woestijn, echt wel heel ver hier vandaan. En hij had ook een wond aan zijn been, maar die bleek heel oppervlakkig te zijn en het is gelukkig snel geheeld. Hij is op zich best makkelijk om te rijden, maar hij wilde laten rijden omdat hij als hengst best wel gevaarlijk was in de omgang. Hier staan we bij Obama. Hij is een 11-jarige Berberhengst en nu is hij 5 jaar bij ons. Hij is heel erg makkelijk om te rijden en ook heel erg geliefd van gasten omdat hij en makkelijk is en lekker voorwaarts. En je voelt wel echt dat je een stoer paard onder je hebt. We hebben hem hier gewoon op Djerba gekocht. Hij stond voor ons bij een Duitse man. En toen hij terugging naar Duitsland, is hij naar ons toegekomen. En we zijn nog altijd heel erg blij met hem. He? Nou, hier staan we met Nassim. Hij is eigenlijk het paardje van mijn dochter Saraya. Maar hij is ook wel heel erg geliefd van veel gasten. Hij is echt een super lieve, grappige, ondeugende pony. En we hebben hem echt al sinds dat hij 2 was. En nu is hij, ik geloof, 10 jaar oud. Ja, 10 jaar. En hij is super lief en hij is ook vriend met alle andere paarden. Hij kan echt met alle andere paarden samen. Dit is Sarouk, een 13-jarige Arabier. We hebben hem ook gekocht kort nadat hij van de renbaan kwam. Hij is super lief in de omgang. Hij is best wel pittig onder het zadel. Hij kan heel snel gaan, maar hij is wel ook heel relaxed en je kan hem ook wel goed controleren. Dit is Hardy, een 9-jarige hengst die nu sinds, even kijken, 3 jaar bij ons is. Hij is super lief en heel gevoelig, echt zo'n meisjespaard. Heel sensibeltje en soms kan hij een beetje bange poepert zijn, maar wel echt super braaf om te rijden en ook helemaal niet zo macho. Dit hier is Rakkas. Hij is niet zo groot, maar hij is echt een heel leuk pittig paardje. Heel erg lief in de omgang, maar wel onder het zadel zit er wel echt pit in. Hij is lekker snel en sensibeltje. Zijn beste vriend is Flavio daar. Rakkas is nu 10 jaar oud en we hebben hem sinds dat hij 2 jaar was. Dus hij is hier zelf met 4 jaar ingereden. En hier staan we bij de beste vriend van Rakkas. Dit is Flavio. Hij is een 14-jarige Berberhengst. Met hem is het allemaal een beetje begonnen. Ik heb hem het langst van alle paarden hier op stal. Hij is ook de grootste op stal. Ik heb hem nu sinds 10 jaar. En hij doet niet zo heel veel meer. We maken wel nog rustige ritjes en we gaan zwemmen en binnenlandritjes. Maar omdat hij wat artrose heeft in zijn benen, doen we niet meer echt de dagelijkse pittige strandritten. Nou ja, gezien hij
dus ook die artrose in zijn benen heeft. En omdat hij ook echt best wel pittig is onder het zadel en hem dus echt wel rustig moet houden, gaat hij ook niet meer met gasten. Maar rijdt alleen ik hem nog wel eens. Hij is verder in de omvang echt wel super lief en een leuk knuffelpaard. En hij is ook altijd wel gewild voor de fotoshoots, want hij kan zich nog altijd heel mooi presenteren. En hij schat? Ja. Nou, dit was de voorstelvideo van alle paarden hier op de Sytuna Stables. Laat even in de reacties weten welk paard jullie het leukste vinden. Ik vond zelf Sultan heel erg leuk en Obama, die vond ik echt super leuk. Maar aan de ene kant, ze zijn allemaal zo super lief en schattig en braaf. Dus ja, ik kon eigenlijk geen keuze maken. En ik heb het aan bijna iedereen gevraagd die hier is geweest of hier heeft gereden van goh, welk paard vond je dan het leukst? En eigenlijk kon niemand kiezen. Dus ik ben heel erg benieuwd of jullie misschien een favoriet hebben. Wij kunnen in ieder geval niet kiezen, want ze zijn gewoon allemaal super leuk. Ik ga eventjes alle links in de beschrijving zetten. En dan zie ik jullie heel graag weer in de volgende video. Doeg!